Ik ben Anja Haga van de ChristenUnie van de Statenfractie in Friesland. En ik vind het verschrikkelijk dat het kabinet sappezuinigt op cultuur. Echt verschrikkelijk. Want als we net oplossen, binnen hij zaten net in ben meer wat muziekinstrument leert. En hoe maakt het nou aan met onze havenbrouwkersten in Friesland? Alsof dat elite is, want dat wil zijn dat het alleen maar voor elite is. Dat is onzin. En gelukkig is er nog een liedsprankje hoop, want de provincie Friesland investeert wel in cultuur. En ik steer er van harte achter. Want je... Ja, ik ben Lotte van der Kooi en ik vind demonstreren verschrikkelijk, maar dit is toch wel even heel belangrijk om hier even te wezen. Het is hier een bijzondere dag, dus van alles aan de hand. Naast komt Sinterklaas aan, daar mag ik heen, want dat is echt cultuur. En dat is, maar ik kan je trok in natuurlijk. Dus ik hoop dat we dit op een positieve manier keren kunnen, wat hier al hier gebeurt. Ja. Ik ben Gertie Papenburg en ik ben hier om de kunst te steunen, om een schreeuw om cultuur te geven. Ik vind het heel erg dat er zo geweldig ingegrepen wordt in de cultuursubsidies. En ik denk dat het absoluut noodzakelijk is dat mensen zichzelf verheffen, zoals dat zo mooi heet. Dit was mijn boodschap. Evelien van der Pas. Ik ben groot gebruiker van een heleboel cursussen muziek en kunst op Parnas. Mijn man is ook aangehaakt. Die speelt contrabas op Parnas. Mijn kinderen zijn aangehaakt. Die spelen viool en cello. Ik vind alles wat met kunst en cultuur te maken heeft, behoeft subsidie om goed georganiseerd te zijn en met elkaar samen te kunnen groeien aan wat er aan mogelijkheden zijn op kunst- en cultuurgebied. Voor mij om hier te zijn is eigenlijk vooral voor het nageslacht, de kinderen en hun kinderen. Het zou jammer zijn als wat er nu is opgebouwd aan kunst en cultuur verloren gaat. En vooral in Friesland. Mooi dun bevolkt, prachtig, veel ruimte. Maar zonder cultuur zou een enorme kaalslag betekenen. En die gedachte maakt mij heel verdrietig. Dus hele leven hing het van kunst en cultuur om elkaar, dat doe ik even zeggen.